Welkom bij Kikker TV. Dit is weekuitzending nummer 20. Deze week gaan we golven op het strand, we houden de vredesvlam in leven en we nemen een kijkje in het Wereldtheater. Manueest, Bonte Avond, act 8 met Rosanne, Isanne en Rob. Weet je, als we je handen eraf konden viezen, dan ik ze nu even staan op de grond. Counting stars. Wat ben jij nu weer voor onzin aan het uitkramen? Nou, counting stars. Kijk daar, een Noordlicht. Wow, nog iets leuks aan deze reis. Weet je waar ik nou zin in heb? Vertel. In een warme chocomel en een live optreden. Meen je die nou? Ja. Waarom heb jij in godsnaam dan ook de huskies losgelaten? Ja, sorry, maar weet je, dat vond ik dierenmishandeling. En niet dat deze jas dat niet is, maar... Ja, hou er maar op, oké? Kijk, er is daar een iglo. Misschien kunnen we daar doen. Oh, laten we eens checken. Hé, kijk, er hangt iets op de deur. Oh, laat zien. Er staat... Wow, het is nog ons gedekdag ook. Er staat een live optreden van Rosanne, Ishana en Rob met Counting Stars. Applaus, mensen! Dreaming about the things that we could be, but baby, I've been playing hard. So no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Watch it burn, thinking of it, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, thinking of it, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, thinking of it, the lessons I learned. Take that money, watch it burn, thinking of it, the lessons I learned. Everything that kills me, takes me.
We vieren het 10-jarig bestaan van de Vredesvlam in Katzand. Dat zijn al heel wat jaren. Maar nog steeds de helft van de jaren dat Stef een vlam op zijn kop heeft. Hey. Welkom bij KKTV. Wij zijn in Katzand en daar is het 10-jarig bestaan van de Vredesvlam. En volgens mij moeten we een wandeling gaan maken. Ik ben benieuwd. We vieren vandaag het 10-jarig bestaan van de Wereldvredesvlam in Katzand. Dat is hier gaande. En we gaan nu een wandeling maken die we dus 10 jaar geleden ook hebben gemaakt. En die we elk jaar maken. Naar de kerk van Katzand waar het monument staat. En daar vindt een feest plaats. Muziek en wat hele inspirerende sprekers. Dus dat is vandaag aan de gang. Oké, en u heeft een kaars hier zo? Of een vlam? Een vlammetje. Ja, zo vervoeren we die Wereldvredesvlam. Het monument brandt natuurlijk een grotere vlam. En deze vlam gebruiken we voor onze projecten zoals op scholen en andere dingen waar we mee bezig zijn. En die brandt altijd. Het brandt altijd? Ja, die brandt altijd. Ja. En wat betekent dat? Dat kleine vlammetje, dat is eigenlijk het vlammetje wat ieder mens in zichzelf... Het verlangen, het symboliseert het verlangen naar vrede, wat we allemaal hebben. Ieder mens wil vrede. En dat symboliseert de vlam. Oké, en u heeft ook een vlammetje in u. Ja. En wat is dat vlammetje voor jou dan, vrede? Vrede is voor mij in het klein. Voor bij mezelf te blijven. Gewoon vrede in mijzelf, in mijn gezin, in mijn werk, in mijn dorp. En mensen verbinden, proberen het samen te doen. Dat is vrede voor mij. Dichtbij, niet te groot. Oké, en wat vindt u dan ervan om hier te lopen? Ja, dat vind ik leuk. Ja. Heeft het een goed gevoel? Dat geeft mij een heel goed gevoel, ja, om iets uit te dragen van... en ik hoop elk jaar dat er wat meer mensen meelopen, dat het gaat groeien. Ja, ik heb meegelopen. En, het is een heel mooie wandeling. Zojuist genoeg, iedereen kan er mee en echt plezant. Echt plezant. De mensen horen samen. Gevoeld dat ze stappen voor hetzelfde doel. Vrede. Ja, en wat vindt u nou van vrede? Wat is nou uw vredeswens? Mijn vredeswens, ik heb hem daar juist opgeschreven. Vrede voor heel de wereld, maar vooral in ons eigen hart. En als wij in ons eigen hart vrede hebben, dan kunnen we dat ook uitdragen naar andere mensen. Ja. Dus wij zijn een delegatie van België. We zijn hier met 10 of 11 personen, denk ik. En wij gaan dus vandaag de Vredesvlam meenemen naar Sint-Pietersrode in Holsbeek. En vandaar ook die vrede blijven uitdragen. Zo, dat zit er ook weer op. Even gelopen, maar toch wel even een pauze kunnen nemen en genieten van de muziek. En natuurlijk, tot de volgende keer. Doei! Jullie kennen ongetwijfeld allemaal het Ledel Theater. Deze week zijn we heen gegaan om te kijken wat er allemaal op het programma staat. Welkom bij KKTV. We zijn hier bij het Ledel Theater. En wie bent u? Ik ben John Bolsjes. Ik ben de programmeur van het Ledel Theater. Oké, en we willen heel graag weten wat er eigenlijk in het Ledel Theater allemaal gebeurt. In het theater op zich gebeurt heel veel. Theatervoorstellingen natuurlijk, maar we zijn ook bioscoop.
En we zijn ook een ontmoetingscentrum voor poëziecafé of voor lezingen of dat soort dingen allemaal. Van de week, wat gaat er eigenlijk van de week allemaal gebeuren? Nou, van de week eigenlijk is het een best drukke week. We beginnen morgen, hebben we een presentatieavond van het nieuwe seizoen. 2014-2015 en dat doen we voor de vrienden van het Ledel Theater. Die krijgen altijd de eerste kans. En dan na die vriendenavond moet ik weer gauw terug naar huis, want dan moet ik zorgen dat alles op de site komt. Dus het staat allemaal klaar, maar het moet wel allemaal doorgeklikt worden. En dus vanaf donderdag kan iedereen het programma zien. Nou, donderdag dan hebben we een optreden van Stef Bos met zijn nieuwe programma Lente. Dat is een intiem concert met een piano en een gitaar. Met, zoals we weten, Stef Bos altijd zeer gevoelige, mooie liedjes. Dan hebben we vrijdag nog een repetitie van muziekvereniging Excelsior uit Katzand. Die bezetten ook het hele gebouw. Het is ook een vrij grote muziekvereniging met veel jongeren. En als die uitgerepeteerd zijn, dan gaan we zaterdag de uitvoering krijgen. Zondag dan tenslotte hebben we dan nog om 9 uur, een rare tijd een beetje, maar dat komt omdat de artiest elders moest optreden. Maar om 9 uur hopen we dan toch hier een optreden te hebben van Bertus Borgers, saxofonist. Die komt hier met zijn eigen bandje, waaronder zijn dochter ook. En die gaat hier nog even de zaal gezellig maken. En dan is het afgelopen, dan gaan we dicht. Dan gaan we dus die 2 weken dicht. Geen films, geen theater, geen zang, helemaal niks. Dat is rust. Dat is wel heel jammer. Dat is heel jammer, want sinds dat ik hier ben, heb ik altijd geprobeerd dat er elke dag wel wat in het Ledel Theater te doen was. Omdat dat een van de grootste klachten die ik hoorde van, ja, er is nooit wat te doen. Nou, dat zou men eigenlijk nooit meer kunnen zeggen. Dus iedere dag is hier wel wat te doen. Behalve nou deze komende 2 weken. Behalve deze 2 weken. Als je de site bekijkt, www.ledeltheater.nl, dan staat er meestal bij de voorstelling wel een filmpje bij om een indruk te krijgen van wat de voorstelling in gaat houden. Dus als iemand een bepaalde artiest niet kent, wat heel goed denkbaar is, dan kunnen ze daar even kijken of dat iets voor hen is. Oké. En jullie hebben ook gewoon een online agenda? We hebben zeker een online agenda. Het hele programma voor het hele jaar staat erin. De komende maanden eigenlijk houdt het theatergebeuren een beetje op. Dat begint pas weer in september. Maar we gaan wel de films, dat gaat wel gewoon door. Dus, en dat worden arthouse films en er worden commerciële films. Want in de zomer hebben we meer toeristen, dus moeten we meer commerciële films draaien. En ik heb gehoord dat hier verbouwing bezig is. Ja, we gaan de komende 2 weken gaan we dicht eigenlijk. Dus dit is de laatste week dat we nog iets op het podium hebben staan. Dan gaan we dicht omdat er een luchtbehandelingssysteem geplaatst wordt. En dat is nogal heftig, dus er moeten 90 roosters in de vloer komen. En 6 grote ventilatoren in het plafond. Het plafond is heel erg hoog, zoals je weet. Dus hoe ze dat voor elkaar moeten krijgen, heb ik geen flauw idee. Maar goed, daar zijn ze al mee bezig. Ze zijn al een paar weken bezig aan de buitenkant, om gaten te maken. Dus nu moeten de stoelen weg en dan komen de grote gaten in de vloer. Dan worden er 90 roosters geplaatst, die dus zachtjes verse lucht binnen moeten blazen. Ja, en dan wordt het weer afgezogen door de ventilatoren. En dat zou moeten gebeuren zonder dat het veel lawaai gaf of overlast. Nou, volgende week kunnen we natuurlijk het nieuwe programma bekend gaan maken voor het nieuwe seizoen. Een globaal inzicht geven van wat er allemaal is. De mensen krijgen wel van de week, ik denk vrijdag, zaterdag of zo, krijgen ze een huis-en-huis folder, de nieuwe brochure. En die ziet er echt gelikt uit. Heeft u al een voorbeeld voor mij hier? We moeten het nog eventjes lekker geheim houden. Oké, dat is jammer. Dat is heel jammer, maar volgende week gaan we er ruimschoots weer op door. Nou, allemaal heel leuk. Ik ben heel benieuwd naar wat de verbouwing allemaal gaat brengen. En we zien u graag volgende keer weer. Doei! Zon, zee, strand, duinen, wind, golf. Beachgolf? Oh ja, beachgolf. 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 Welkom bij Kik TV, Beachgolf.
Ooit wel eens van gehoord? Nou, wij hebben er nog niet van gehoord, dus wij vonden het tijd om eens te gaan onderzoeken wat het nou precies inhoudt. We zijn vandaag bij Bresges aan Zee, strandpaviljoen, en we gaan vandaag beachgolven. Beachgolf is voor iedereen geschikt, dat is het leuke ervan. Je kunt van jong tot oud, iedereen kan beachgolven. Je hoeft geen ervaring te hebben met golf. Je kunt hier langskomen met een groepje en je kunt aan de slag. We hebben even kort uitleg nodig en iedereen kan zo aan de slag. Perfect dagje uit, komt helemaal goed hier. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Jullie vrouwen dachten zeker wel dat Stef hier alles kon. Nou, jullie hebben gelijk. Hij kan ook alles. Hij kan zelfs jong leren. Ja, dat kan ik ook. Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag hebben we weer een kikkerles. We gaan nu alleen niet goochelen, maar vandaag gaan we jong leren. Ik gebruik daar de 3 jongleerballen voor. Maar je kan ook 3 appels of zo gebruiken, dat is ook goed te doen. Ik heb er nu al 3 vast, maar we beginnen met 1. Dat is puur om te kijken hoe goed je kan gooien en hoe goed je kan vangen. Hoe goed je hand-oogcoördinatie is. Je gooit eigenlijk de eerste bal op ooghoogte, daarna vang je met je andere hand. Dus zo. En dat doe je een paar keer, zodat je een beetje het gevoel van je jongleerbal, appel, ui, sinaasappel, mandarijn, maakt niet uit. Zo blijf je een beetje doorgaan. Nou, als je dat een beetje goed onder de knie hebt, dan pak je er een tweede bal bij. En ik weet dat jullie allemaal fout gaan doen, waarschijnlijk. Jullie gooien die bal in de lucht en die andere geven jullie door. Dat is geen jongleren, dat moet je niet doen. Je moet eerst deze bal op ooghoogte gooien. Als je op zijn hoogste punt is, dan gooi je die bal eronder door. Dus er zit geen doorgeven in. Dat werkt zo. 1, 2 en dan vang je ze allebei. Daarna stop je gelijk eventjes. Dan doen we dan weer 1, 2. Stop je weer eventjes. En ga zo maar door. Probeer ook eerst met de rechterhand eerst te gooien, daarna met de linkerhand eerst te gooien. Probeer allemaal van zulke dingetjes, probeer het allemaal uit. Als je dat onder de knie hebt, pak je er nog een bal bij. Dan ga je met 3. Dat wordt een stuk lastiger al. Dat zal je ook wel merken. Maar je begint dus met de bal te gooien waarvan er 2 in 1 hand zitten. Ik gooi altijd de voorste als eerste weg, dat vind ik het makkelijkst. Ik kan ook de achterste eerste weg gooien. Dat kan ook, moet je zelf even kijken wat je leuk vindt. Maar dit is eigenlijk hetzelfde als met 2 ballen. Gooi je deze de lucht in, ongeveer op ooghoogte, die er onderdoor. En dan die andere er ook weer onderdoor. Dat ziet er dan zo uit. En dan vang je ze gewoon weer even. Zo begin je te oefenen met jongleren. Gewoon alles gooien, alles vangen en dan stop je. En dan doe je dat nog een keer. En probeer ook van hand te wisselen waar je mee begint. Kijk, dan ga je weer met links, weer met rechts. En weer met links. Zo blijf je een beetje doorgaan. Als je dat gooien en vangen onder de knie hebt, dan ga je gewoon proberen om het langer vol te houden. Net zolang dat je het onder de knie hebt. En kan je leren. Dan zal ik je ook nog een paar tips geven. Als je gaat jongleren, kijk niet naar je handen. Kijk naar de bal. Waar de bal eindigt.
Dus volg de bal ook niet, ga niet zo doen. Niet naar je handen kijken, maar gewoon waar de bal op zijn hoogste punt is, dat is de plek waar je kijkt. Nou, mensen, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie veel gewoon oefenen en op een duur allemaal kunnen gaan jong leren. Het is hartstikke leuk om te doen, je bent lekker bezig, lekker buiten. Nu ben ik binnen, maar dat kan ook heel goed buiten. Tot de volgende keer. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken En tot de volgende keer. Huh? Doet hij het nou weer? Stak je nou weer alleen? Nou ja.